Kyal is your boy Ponga. Part 2 baby. Part 2 baby. Let's go, ski. Come on. Ski mask. Kijk hier. Kings. Right, nou ik was van met 1 man met 2 guns en 3 mannen wat 4 maakt. 5 voor in die klas en voor 6 of 7 gang. Uit toe staan ik vast met een 9 mm. Hoe kan je de 10 en mij killen man met demons? Die mannen hoe van shoot en moet je af op de teamers. Nog een ene maken 12 hulle noemen nou Jesus. Nou ik was 13 toen 14 mannen opgekapperd. 15 of 16 met een 17 binnen mijn zakken. Ze moet gedakken, daar was 18 zoals binnen zijn magen. Maar een groep 19 was 20 bullets in die skachen. 21 pullen, 22 tukzakken. Bolsies in zijn nieuwe 23 in mijn rugzakken. Nou kijk je way ik spooklijk het ik ziek hoe verdink. Popie beats ik tak jazz, alles ik denk. De way ik lood ze me nu voort, zei je alles is blind. De way je voel is record, lekker ze blij in de band. Nou kijk je, misschien is het mijn laatste trick. Misschien is het de laatste wat ik asem skip. Of asem ik, mijn laatste mit. Klaar die bagen zit, met die baas gezit. Ik heb klaar gebitst. En mezelf in wist, ik heb mezelf verblist. Met een klompje kissen, ik heb mezelf respect. Zo ik zo, mijn ex, nou ik speel maar niet. Oké, nou ik kan slaan een paar baas op K-baas. Gaat vragen hoe ik mannen klaarmaken op die als is baba's. Maar zo'n koekoe gaga en noem voor mij dada. Ik is een koep van mijn narren, je strikt van die plaats af. Allemaal kin kijk je gaat alle rip om de bittel en ik vind hem. Die goede als je pannen met jeans, ik het in hem. Wat lekker die ouwens, het klom views, niks stillen. Op een verse wat ik kill me niet doet, jongens. Stimmen. Tot die 24 toen was ik op het pad geweest. 25 toen was ik nog nat geweest. 26 toen ik om mijn klap gegeven. 28 toen ik om nou zat gegeven. En 29 toen ik pap gegeven. 30 toen ik om mijn grap gegeven. 31 toen ik om mijn grap gegeven. 32 toen ik om mijn grap geleerd. Ladies and gentlemen, come on, Ponga, your boy. You know what it is. You know what it is. Als je gaat met 33. Nice minute. 1, 2, 3, let's go. Come on. 33 pullen en 32. 34 skullen.